John, we kennen elkaar al bijna 7 jaar. Toen ik hier kwam, was jij, ben je nog steeds, prominent gemeenteraadslid en kritisch volger van wat Museum de Fundatie deed. Het was ongelooflijk fijn om met je te werken. En ik vind het nog steeds een beetje een mal idee dat je die gemeenteraad gaat verlaten. Beste John, het is een eer dat ik je op deze manier mag toespreken richting jouw afscheid binnen de gemeenteraad. 10 jaar geleden, toen ik hier ben begonnen, was je al heel snel een van mijn eerste gasten. Die bewuste eerste avond was er ook een ondernemer hier, die bij het betalen van zijn rekening aan mij vroeg: ken je die meneer die onder de trap zit? Dat is meneer Van Boven. Dat is een van de beste politicus die we kennen in Zwolle. Beste John, toen ik 3 jaar geleden directeur werd van Bibliotheek Zwolle, gaf mijn voorgangster Tineke van Ham mij een tip. Ze zei: mocht je ooit willen weten hoe je de raad bij iets kunt betrekken, vraag het dan aan John. Ja, wat ik in John heb leren waarderen in toenemende mate, dat is denk ik vooral zijn grote betrouwbaarheid. Hij weet waar hij het over heeft, hij kent zijn dossiers, heeft in Jet een partner waar hij eigenlijk alles aan kan overlaten als het gaat om het archiveren van dingen. Ja, het is een hele, wat ik eerder gezegd heb, een ruime man, een ruime mens. Terwijl hij natuurlijk toch aan een redelijk pragmatische achtergrond komt. Dat niet als zodanig oplegt aan een ander. Dat is zo voldoende belangrijk. De ruimte weer geeft. En daarvoor openstaat. En zichzelf niet verliest. Gewoon duidelijk. En dat is knap. Dat is knap aan mensen. John, ik wens jou natuurlijk al het goede. Maar wat ik vooral ons allen wens is dat je zo actief in die stad blijft als je altijd al was. En ik hoop je pad nog heel erg vaak te kruisen. Het gaat je goed. Maar ik wens hem in de eerste plaats denk ik toe dat hij samen met Jet van Gaal de gezondheid krijgt om te genieten van de nieuwe vrije tijd die er komt. En ik hoop dat hij daarvan vooral in en buiten onze goede stad Zwolle, zoals hij het zelf zou zeggen, mag genieten. En 1 ding is zeker, ik zal je niet vergeten. Al was het maar omdat de olifant die ik ooit van je cadeau heb gekregen nog steeds op mijn bureau staat. Maar wel gemeend, zeg ik, met alles wat erbij hoort. Zwolle mag blij zijn dat jij zo lang in de gemeenteraad jouw werk hebt gedaan.